Brotherhood Security heeft vandaag zijn intrek genomen in het nieuwe pand aan de Jagannath Lajmanstraat. Daniel Seder, directeur van Brotherhood, zegt dat het nieuwe hoofdkwartier centraal gelegen is en dat de gemeenschap vanuit deze locatie beter bediend zal kunnen worden. Seder zegt dat met de nieuwe locatie van Brotherhood Security de dienstverlening verbeterd zal worden. Hier zal het bedrijf volgens hem ook in staat zijn haar eigen trainingsruimte op te zetten en de meldkamer uit te breiden. De oude locatie was volgens hem niet meer geschikt omdat niet alleen het aantal werknemers in de afgelopen periode is toegenomen, maar ook is de klantenkring van dit bewakingsbedrijf gegroeid. De nieuwe locatie zal het bedrijf ook in staat stellen vernieuwend te zijn. De directeur zegt dat het bedrijf door met name loyaliteit van de werknemers kan groeien. Hij is tevreden met wat zijn bedrijf tot nu toe heeft bereikt. Natuurlijk zijn we in verschillende buurten, ja, Montplezier en overal, Broekbondeland, we zijn in Quatta, we zijn op het zuiden, we zijn op het noorden. Dus we zijn best wel tevreden en ik ben ook trots op mijn team. Om het direct te zeggen, omdat hun echt hun inzet vertonen. Ze geven het respect terug, de loyaliteit geven ze terug en ze offeren heel zwaar voor dit bedrijf. En daarom zeg ik, zet de arbeiders op nummer 1 van mij. Want zonder hun zou dit alles niet bestaan. Seder zegt verder dat Brotherhood Security een goede samenwerking heeft met de politie om de veiligheid van de burger beter te garanderen. Hij haalt aan dat het bedrijf en de politie elkaar vanaf het begin aan hebben ondersteund. Deze ondersteuning zal volgens hem in de komende periode opgevoerd worden. Daniel Seder, directeur van het bewakingsbedrijf Brotherhood Security. Het bedrijf heeft vandaag haar nieuwe hoofdkantoor in gebruik genomen.